Mag ik even? Dit eten is zo verrukkelijk. Oeps. Je denkt toch niet dat het een geheime formule is? Jij weet ook vast en zeker niets over geheime formules. Oeh, ik heb wel een heel speciaal receptje. Ja? Voor verrukkelijke kusjes. Kom, tante. Vind je het erg als ik je een kusje geef? Oh, Eugène, dit gaat allemaal zo snel. Precies als gepland. Doe het zachtjes. Stuit, lippen. Wauw, wat een vrouw. Nou ja, nou heb ik het eindelijk gedaan. Ik heb een krab gekust. Wil je rood van het huis? Of toch maar liever geel? En nu gaat het paar hun gelofte afleggen. Eugène, jij hebt alles wat ik altijd al zocht in een man. Een exoskelet, belachelijk lange oogstaafjes en de geheime krabburgerformule. Kom, tante. Jij stapte mijn leven binnen toen ik dacht dat ik voor eeuwig alleen zou blijven. Je hebt me voor altijd laten zien dat ondanks dat geld geen liefde kan kopen, het je wel liefde kan geven. Dan mag u nu de bruid kussen. Oh nee, waar is het boeket? Eén boeket komt eraan, mevrouw Krabs. Hoera, gevangen! Jammer dat Blanton niet kon komen. Die krab is al heel erg licht op zijn krabbe poten. Eugène, ik wil niet dat we geheimen voor elkaar hebben. Wat? Oh, ik vertel je alles. Maakt niet uit hoe ik me schaam. Ik plast in mijn bed op mijn 40ste. Mijn oogstelzweet ruikt naar tartaarsaus als ik bang ben. Niet dat soort geheimen. Oh, oké. Wat je ook maar wil, mijn lief. Vraag maar. Ik wil dat je vertelt wat de geheime krabburgerformule is. De wat? De geheime formule zit opgesloten in je hart. Open je hart voor mij, Eugène. Laat me erin. Oh, oké. Wat je ook maar wil, schatje. Ik ga het je toefluisteren, voor het geval er afluisterende oren zijn. Zo, jongen, daar zal je hem hebben. Oké, mijn lief, daar gaat-ie. Ik word er een beetje emotioneel van. Wat weet je, ik heb de geheime krabburgerformule nog nooit aan iemand verteld. Dus, daar komt-ie. Krab, zeg het nou maar! Plankton? Nee, ik ben Plankton niet! Ik ben Contanta! Je blozende bruid! Ik ben... bloos ik al? Jij! Monster! Ga je me niet vermorzelen? Oh, ik ben al zo lang alleen. En voor de eerste keer in eeuwen voelde ik iets voor iemand. Nou ja, voor iets. Nou ja, ik bedoel een stapel geld met lippen. Het was allemaal te mooi om waar te zijn. Contanta was er misschien niet echt, maar mijn gevoelens wel. Of niet? Verman jezelf nou toch, Krabsie. Plankton, wil jij zeggen dat het allemaal vooropgezet was? Voelde jij dan niet? Je bent gek, man. Ik ben weg hier. Maar ooit wordt die formule echt van mij. Let maar op. Ik ben verliefd op een zuster. Oeh, ben je verliefd op een zuster? Oeh.
We breken gewoon je been! En dan zit je heel snel weer bij je tortelduif. Dat doen we! We moeten wel snel zijn, want ze heeft zo'n koffiebreak. Ik zeg, dan wordt het dus hoog tijd voor jouw break. Ik denk dat het met iets zwaarders moet. Ja, lijkt me wel. Hey! Hey! Zo goed als gebroken. Oh, mijn lieve zuster engel. Ik kom eraan, schatje. En daar komt de liefdesstrijd. Precies op schema. Kijk uit met je been. Kijk uit met je been. Meneer Robot, dat is onbeleefd. Want hoe breken we Fred been nou? Hij is bang dat als er iets is met mijn been, dat de dokter hem dan vervangt met zijn been. Oh, is dat alles? Ach, dan neemt hij mijn been. Die groeit wel weer aan. Hoi. Alsjeblieft. Dankjewel, Spongeman. Deze is veel beter dan mijn been. Oh, het heeft geen zin, SpongeBob. Misschien zijn de zuster en ik helemaal niet voor elkaar bestemd. Nou, stop die start niet tussen je benen, mijn beste vriend. Ik heb een perfect plan om je weer in het ziekenhuis te krijgen. Oké, dit gaan we doen. Hey, mijn been! Mijn hoofd en borstkas! Wauw, wat een waanzin. Ik ben overal geraakt, behalve bij mijn benen! Ah, dank je, SpongeBob. Want zonder jou was ik nooit terug bij mijn engelgodin geweest. Oh, niks te danken, Fred. Je been heeft het voor elkaar gekregen. Ik kan niet wachten om je engelgodin te ontmoeten. Weet je, dit doet me aan een liedje denken. Toen ik jou zag, hadden mijn vingers geen gevoel en mijn armen evenal. Maar ik struikelde over je hart en toen gaf mijn eenzaamheid een knal. Want ja, mijn been is verliefd. Hey, hij is in zijn saas. Als een oude schoen die past als een jaas. Mijn been is verliefd. Wauw, mijn been is verliefd. Van mijn merg tot in mijn been. Want daar gaat de liefde heen. Ja, mijn been is verliefd. Wow, mijn been is verliefd. Mijn kuiten worden weeg. Mijn dijbenen werd crazy. Ik ben verliefd op een zus. En zij is een echte Daisy. Zijn been is verliefd, ja, zijn been is verliefd. Ik weet het zeker, ja, mijn been. Zijn been, oh ja, oh ja, mijn been is verliefd. Zijn been is verliefd, yeah. Hey, ik heb er altijd al een been in gezien. Dat is het! Karen zal het verschil nooit zien. Ik weet precies wat ik daarvoor nodig heb. Patrick, dit kan een heel klein beetje kietelen. Oh, geen oude kietels. Oké, eens kijken wat er van over is. Oh, dat was heftig. Oeps, bijna vergeten. Au. Jij hebt een afspraakje met mijn vrouw Karen. Blankie. Oh, maar ik klink als Patrick. Nee, hou jij je mooie mondje maar dicht. Maar, Ik los dat wel op. Ja. Oh, Karen. Het eten is klaar, liefde van mijn leven. Allemachtig, wat ziet dat er verrukkelijk uit.
En ik word wild van mijn plankie. En ik word wild van mijn kaaien. Nou, eet smakelijk. Geheim recept van de krabburger. Ik kom eraan. Auw! Wat doe je op een ruw plankie? Auw, Plankton, waar ben je mee bezig? Oh, ja, dat is fijn. Oh, oké. Trusten. Pew, kantje boord. Yep, dat was met het lucratieve kaspekkende dagje wel, zeg. Of niet? Huh? Het geheime recept van de krabburger. Het is vast van mijn boot gevallen. Oh, maak je maar niet druk, liefie. Papa, kom je redden. Recept, waar ben je? Lief receptje. Waar is mijn recept, uitvreter? Wat heb je met mijn recept gedaan? Receptje, waar ben je? Recept. Receptje. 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 Je toch receptje? Plankton. Ik weet heus wel dat je mijn recept hebt. Dus kom op, geef het onmiddellijk terug. Doe open, Plankton. Ik weet dat je mijn recept hebt gestolen. Huh? Wie kan dat nou zijn? Dat klopgeluid. Dat is de droger. Ik heb de was gedaan, zodat jij dat straks niet meer hoeft te doen. Kus. Oh, Plankie. Dat is het meest romantische wat je ooit hebt gezegd. Het recept is eindelijk van mij. Oh, kom op. Ik weet wel dat je er bent, Plankton. Het recept. Zoek lekker je eigen recept. Het is van mij. Laat los, Plankton. Tja dan, deze dag heeft alles goed gemaakt. En daarom heb ik ook een kleinigheidje voor jou. Na jarenlang onderzoek heb ik de data kunnen synchroniseren, waardoor ik het geheime recept voor de krabburger kon berekenen. Plankton? U vraagt mij draaienkrab! Wat moet ik nou met jouw analoge versie in een flesje als ik zelf een digitale versie kan downloaden? Flatrol? Nou, het geheime recept is wat? Is wat? Is wat? Plankie? Wie van ons is Plankie? Dat ben ik, uilskuiken. Oh, ik ben ook Plankie. Nee, ik ben Plankie. Het maakt me niet uit wie de echte Plankie is. Kijk allebei maar toe hoe ik het recept verwijder. Karen, liefje, alsjeblieft, nee. Kunnen we er niet over praten? Nee! Verpest. Nooit een afspraakje, Plankton. Nou, dit is pas echt een mooi afspraakje, Plankton. En wat lief van je dat je me je onverdeelde aandacht geeft. Ik zou het voor geen goud willen missen, Moppie. Dat ziet er heerlijk uit. Ja, inderdaad, gek genoeg. Nee, niet slecht. Maar het is niet goed genoeg voor mijn puffertje. Eugène, wat galant. Ik ga even kijken naar het hoofdgerecht. Oh jee. Waar zijn jullie in Mosselstaat nou helemaal mee bezig? Salade heeft nog helemaal geen bubbels. Otto, ik dacht dat je op hem zou letten. Verpest dit etentje nou niet. Hier. Wat heb jij op die salade gegooid? Lieve help, dit is afwasmiddel. Ik dacht al, wat ruikt het lekker fris naar citroen. Schiet op met koken, jij nitwit.
Voor jou niet ziek genoeg. Het is zo wonderschoon. Nog niet ziek genoeg voor mijn zieke meisje. Nog niet ziek genoeg voor mijn zieke meisje. Het hoeft toch niet perfect te zijn? Geef me wat te eten! Ja, oké, dan ga ik even kijken in de keuken. Als jullie niet met iets mega lekkers komen, dan zijn jullie allebei ontslagen! Dus dan zijn we ontslagen qua ontslag. Dus we zijn aangenomen. Yes! Dan zijn jullie driedubbel ontslagen! Nee! Maak gewoon iets eetbaars! Hé, dat ruikt eigenlijk best lekker. Hoera! Voedsel gevecht! Komt ie! Laat mij eerst maar eens even kijken, lief. Jij blijft van mijn hap af. Ik ben uitgehongerd. Dat is geen eten, dat is SpongeBob. We moeten iets doen. Waar ga jij met mijn eten heen? Kom, vang hem. Ik wil het niet. Verrukkelijk. Puffertje, ik weet niet hoe ik het moet zeggen, maar... Dat was SpongeBob! Hé, je kaarsje. Oh, hemel. Ik ben bang dat je SpongeBob nu toch moet laten slagen. Oh, breng me naar de dokter. 1 operatie later. Het eten is klaar. 3 broodjes. Echt perfect. Maar ik heb nog steeds honger. Ik wil maar het beleid. Iets meer. Ga weer aan het werk, meteen. De bestellingen komen me zowat een neus uit. Ai, ai, meneer. En toen doen we het ook niet, mevrouw. Sorry voor hem, dame. SpongeBob kan soms echt een misselijke klei... Petunia. Enchanté. Je suis Octo. Als u ooit hulp nodig hebt bij het schikken van uw bloemen, geeft u maar een gil. Zie mij maar als uw Begonia-papa. Misschien wil Begonia-papa wel een gratis ruikertje. Kijk die dame, ik ben mogelijk. Phew, deze vermomming is geen flauwekul. Diverse boeketten later. Bedankt voor het komen. Geniet ervan. Wat een bloem al niet kan doen. Bonjour, Petunia.
Ik wil graag een bloemetje kopen. U bent er alweer, hè? Moet u niet eens minderen, meneer Tentakel? Dit is al uw vierde boeket vandaag. Nou, Meneer Octo? Terug aan het werk. Meneer Krabs, dat bespaart me de reis. Uw krokante krabboeketten zijn gereed. Huh? Oeh, SpongeBob! Draag die zak! Tot uw orders! Dank je, Petunia. Ruik je later. Het is je gelukt, Sheldon. De krokante krab zal wemelen van onze bloemen. Binnenkort zal dat recept van ons zijn. Nou, dat weet ik nog niet zo zeker. Ah? Eerlijk gezegd wil ik dat blad even in de ijskast parkeren. Wat? Dan kan ik me volledig richten op mijn bloemen. Ik vind het heerlijk hoe blij de klanten zijn. En ik geloof echt dat ik talent heb voor bloemschikken. Boom! Ah, wat ben je toch een dot. Mijn kleine mannetje wil graag bloemist worden. Dat is mijn nieuwe droom. Geniet er maar van zolang het duurt, liefje. Je hebt nog 5 minuten. Hoe bedoel je? Je kent je eigen plant toch nog wel? Je verkoopt ontploffende bloemen aan krabs. Wacht tot de timers afgaan. En wanneer overal paniek is, loop jij naar binnen en stilt het recept. Neptunus Neushaar! Dat was ik vergeten! Ik moet ervoor zorgen dat die bloemen niet ontploffen en mijn carrière redden! Ah, Petunia! Kijk hoe je prachtige bloemen de krokante krab opfleuren. Ja, beeldig, Eugène. Sorry. Vergeet me. Excuses. Pardon. Excuseer. Vergeet deze niet. Ik geef ze maar eventjes water en dan breng ik ze straks weer terug. Wat is er opeens mis met Petunia? Huh? Er is niks mis met haar. Ze is gewoon een perfectionist, net als ik. Ik ben verliefd op haar en ik kan het niet langer geheim houden. Petunia! Ik heb nog maar 1 minuut om de bommen te ontmantelen. Ik heb deze begonia uit mijn eigen bloementuin geplukt, hè? Oh, die is echt enig. Maar ik heb het wat druk, meneer Tentakel. Ga alsjeblieft aan de kant. Petunia, de bloemiste, wil je met me... Jij lijpe liefdesieke lummel. Je hebt mijn hele plan verpest. Vrienden, wij zijn hier vandaag samen om deze 2 jonge mensen te begeleiden op het pad der liefde. SpongeBob, wil jij Sandy voor eeuwig als jouw vrouw? Zeker weten. En Sandy, wil jij SpongeBob voor eeuwig als jouw man? En hoe? Mooi zo, dan verklaar ik jullie nu tot spons en eekhoorn. Je mag de bruid kussen. Afgaan! Wat een waardeloos toneelstuk! Slecht amateurtoneel! Was het een toneelstuk? Klein detail! Zeg je niks over mijn uiterlijk? Je bent beeldschoon. Wat lief! Waar zijn je bloemen? Bloemen? Huh? Oh, nou, die, je veter zit los. Ik heb helemaal geen veter. Octo, dat had je niet moeten doen. Oh, maar ik wilde dit gewoon. Ja, maar had het...
Ik ben Ergo! Ergo, leg eens vertulpen. Maakt niet uit, gaan we? Ja, waarheen? Uit eten, gekkie. Oh, ja, eten. Ik haal de auto. Oké, schat, dan gaan we hier naar rechts. Rechts? Gelijk weer naar rechts. Wederom. En dan de eerste rechts. En let op, want nu gaan we meteen naar rechts. En dan kunnen we hier parkeren vlak voor die grote ananas. Oh, hier is het. Je bent wel een spuit elf, makker. Oh, wat aardig, meneer Octo. Dames houden van lieve complimentjes. Nu komt het kletsgedeelte van de date. Amuseer haar met een boeiend gesprek. Kletsen. Het is me een beetje wel vandaag, hè? Oké, goed begin. Maar begin liever met iets persoonlijkere zaken. Een dame wil misschien graag praten over haar dag bijvoorbeeld. Iets vertellen over dingen op het werk. Of de malle streken van haar slak. Ik was vandaag bijvoorbeeld bijna te laat voor onze date. Omdat ik was vergeten een fooi te geven aan de dame van de nagelsalon. Het diner is gereed. Oh, wat heerlijk! Ik zou het niet eten, het is plastic. Goed moment om de tafeletiketten dan maar door te nemen. Ook dan kun je het zeewier aangeven. Alsjeblieft, mevrouw. Oh, bedankt, meneer. Hé, Octo. Wie is die lieftallige dame die tegenover je zit? Volgens mij heeft ze een oogje op me. Oh, nee, mooi niet, Patrick. Jij gaat je hier niet mee bemoeien. SpongeBob en ik zitten hier midden in een oefendate. Dus, kom jij hier wel vaker? Nou, ik woon hier zelfs, gekkie. Neem me niet kwalijk. Heb ik hier wat aan als ik straks een echte date heb? Wat tussen haakjes nu het geval is. Tjo, jongens, stel ik een loes. Octo, wacht! We moeten nog... Oh. We moeten nog zoveel cruciale details van de date bespreken. Octo, wacht! Er zijn nog wat kleine puntjes! Jij hoort je niet! Zoals ik al zei, ik wil graag nog wat cruciale details van de eerste date met je doornemen. Zoals... SpongeBob, alsjeblieft, man, hou je kop dicht. En laat mij met rust. Octo? Niks, Octo meer. Jij irritante, oliedomme energiezuiger. Octo? Spreek me niet tegen. Kijk niet naar me, bel me niet, schrijf niet, denk zelfs niet aan me. Want jij en ik, wij zijn geen vrienden. En dat worden we ook nooit. Ik neem aan dat een tweede afspraakje er niet in zit. Je hebt het allemaal gezien, hè? En gehoord ook. En je vindt me een ongegeneerde hork. Hetgeen het tegenovergestelde is van wat je had verwacht, hè? Nou, het zit anders, hoor. Hè? Huh? Ik vind een man die zich niet gek laat maken echt helemaal het einde. Kom, we gaan. SpongeBob, ik droom. Veel plezier, duifjes. Squarepants, jouw werk zit erop. Oh, nee. Nou mag ik aan tafel zitten en moet jij de butler zijn. SpongeBob? Ja, Octo? Ik wil een driedubbele krabburger deluxe op een bord met extra zeeaugurk. En maak hem lekker knapperig, oké? Komt er gelijk aan! Luister, Octo, ik wil mijn verontschuldigingen aanbieden. Ik wil die alleen maar gelukkig maken. Eigenlijk wilde ik vooral mezelf gelukkig maken. Ik heb nu geleerd dat sommigen in die gekke oceaan van ons nou eenmaal niet zo dol zijn op de grapburgers. We kunnen nou eenmaal niet allemaal houden van dezelfde dingen. Blijf hier. Ik ben het volledig met je oneens, maar ik accepteer het. Weet je, zo'n lekkere als deze maak ik niet vaak. Ik wil de blik in hun ogen zien als ze de eerste hap nemen. Krabburger Deluxe! Krabburger Deluxe! Heeft iemand een Krabburger Deluxe besteld? Vertrokken. Nou, geef alles maar hier, dan wacht ik wel tot hij terugkomt. Nee, zo'n lekkere krabburger eet je vers en... Nou, ik heb er toch al 20 minuten geen gegeten, dus...
Nou, wie het ook was, hij heeft wel wat gemist. Maar ja, zo gaan die dingen. Nou, aan het werk. Oh, moet ik er nou een uit de vuilnisbak gaan eten? Ik heb een berentrek, maar ik zit vreselijk vol. Ja, maar... Zei ik vuilnisbak, maar oké. Oh nee, wat doet deze nou hier? Hij moet gecremeerd worden. Ik weet dat je dit niet mocht, maar wat fijn dat je gekomen bent. Schatje. Maar... Ik moet dat Krabburger te pakken zien te krijgen en niemand die me tegenhoudt. Daar is die. Oh, kijk nou. Waar moet ik beginnen? Eindelijk samen. Jij en ik. En niemand. Ben jij dat? Wat doe jij nou hier? Ik begin altijd om 3 uur 's ochtends. Dan ga ik de sesamzaadjes tellen. Maar wat doe jij hier? Ik vergat mijn... Waarom staat de kluiswijn te open? Ik dacht dat... En waarom hou je een krabburger achter je rug? Ik dacht dat ik... En waarom ben je zo gespannen? En sta je zo te zweten? En doe je zo hongerig? En... Nee, wacht, nee, het is niet wat je denkt. Dit is één groot misverstand. Je moet me geloven. Luister, ik zweer je dat. Je moet me geloven, SpongeBob. Jij bent gek op krabburgers, hè, Octo? Ja! Ja! Ik geef het toe, SpongeBob. Ze zijn verrukkelijk. Ik wist het eigenlijk wel, Octo. Krabburgers zijn niet te weerstaan. Octo, hoeveel eet je erop? Octo! Octo, je kunt ze niet allemaal tegelijk opeten, hoor! Octo! Wat kan er gebeuren? Ga ik dan ontploffen? Nee, veel erger! Ze zakken naar je dijen! Mijn dijen? En dan ontplof je! Ja, ik herinner me mijn eerste krabburger nog. Patrick, ken je dat? Dat je soms iets speciaals bedenkt en dat het dan heel anders loopt? Nee. Oh, allemaal kruiden. Is het hier boven heet of niet? Zo wacht. Nee, Valentijn. Nee. Hou op. Valentijn. Patrick, daar is het. Wat is dat? Een handdruk, een vriendelijke handdruk. Een handdruk? Dat is het cadeau? Jij geeft mij een handdruk? Een vriendelijke handdruk. Fijne Valentijnsdag. Oh.
nagedacht. Eerst lijkt een handdruk niet zo erg veel. Maar het is het gebaar dat... Hey SpongeBob, hartstikke bedankt voor deze doos chocolaatjes. Graag gedaan, Miep. En ook al had ik wel wat bedankt meer verwacht. Voor de roze SpongeBob. Fijne Valentijnsdag. Jij ook, Dave. Niet dat het uitmaakt dat we al zo lang vrienden zijn. Hey SpongeBob, bedankt voor de fiets. Niet te geloven toch, ik ken hem pas sinds vanochtend. Zoals ik dus zei... Het is 12:15! Wat was een durf hart? Iedereen attentie, er is een dikke roze zeest daar omhoog geslagen. Oh nee! Hart op stok moet leer! Op stok moet neer! Oh, Patrick! Geef mij SpongeBob! Jij brak mijn hart! Nu ga ik iets van jou breken. Oké, Patrick. Ja, ik heb dit verdiend, maar zij niet. Zij hebben mij ook niks gegeven. Nee, daar is het te laat voor nu. Voor jullie allemaal. Sammy! Oeh, Patrick, kijk! Dat is het! Dat is het! Het leukste Valentijnscadeau van de hele wereld staat vlak achter je! Grootje. Luister nou, het staat er echt! Draai je erom! Patrick, draai je om! Jullie denken zeker dat ik dom ben, hè? Ja! Draai je om! Nee! Draai je om! Nee, ik zeg dit één keer en ik zeg het niet nog een keer, dus luister goed. Ik weiger helemaal mij ooit nog om te draaien voor wat dan ook. Ha, die Patrick. Hoi, Sandy. Fijne Valentijnsdag, Patrick. Van mijn Valentijn. Hé, hey, is dit pure chocolade? Patrick, nee! Oh, SpongeBob. Dat had je toch niet hoeven doen.